In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Een Lancia Aurelia Convertible. Niet te verwarren met de Spider. De Spider is die mooie Lancia met een gebogen ruit. Maar oké, even terug naar de basis. Lancia, dat is een heel oud merk. Misschien wel het oudste Italiaanse automerk. Althans, één van de oudste, dat weet ik zeker. 1906, 120 jaar oud. 120 jaar Lancia. En Lancia is een automerk wat zeer innovatief was. Ongelooflijk. Wist u dat het de eerste V6-motor hadden ter wereld? En de eerste auto met onafhankelijke wielophanging. Ze hebben een ongelooflijke weglegging. In de Mille Miglia van 1954 was het geloof ik, of 55, wonnen ze de tweede plaats achter de Ferrari met 3 keer zoveel pk's. Hoe kwam dat nou? Deze Lancia had een veel betere weglegging. Ja, want Enzo het niet hoorde, zal zich omdraaien in het graf. Maar het is wel zo, het is de waarheid. En dat merk je ook. Want het is namelijk een hele soepele auto. We praten over 1956. Hè. Er zijn in die tijd waren het maar weinig auto's met een goed comfort waar je lekker mee rijden kon. En de andere 300 SL, maar dit ook vind ik. Het is een beetje de grote Giulietta Alfa Spider, hè? Zou je kunnen zeggen. En wat ik ook heel bijzonder vind aan deze Lancia is die klokken. Die Jaeger-klokken. Kijk nou eens hoe die mooie grote klokken je aan staat te kijken. En daar zit alles in. Temperatuur, oliedruk, benzinemeter. En dat doet het ook nog. Alleen die benzinemeter staat een beetje op 0. Die jongens zijn een beetje zuinig geweest met benzine in de tank. Ik denk, die baas kan rustig komen staan halverwege. Maakt geen donder uit. Zijn we hem even kwijt. Ik weet hoe ze denken. Nou ja, dan begint te regenen. Dat is gezellig. Een open auto. Maar we zijn stoer, dus we laten het dak open. Als je hard genoeg rijdt, word je ook niet erg nat overigens. Maar dat is een ander verhaal. Deze auto is ook beroemd geworden door, ik weet niet hoe die film heet hoor, dat moet je me niet kwalijk nemen, maar Brigitte Bardot rijdt in zo'n auto. Ja, dat hebben ze natuurlijk niet voor niks gedaan. Dan ergens langs de Côte d'Azur natuurlijk, langs de vissershaven, ja mooi, je kunt het allemaal niet krijgen. En ook in deze kleur, dat weet ik toevallig. Kijk, wat maakt nou zo'n Aurelia bijzonder? Ik laat toch even zien hoe dat dan werkt met die vering, want dat is wel aardig om te zien. Kijk, als je gewoon die motorkap open doet, hop, donder die gelijk weer naar beneden. Maar je moet dit, kijk even, zal ik laten zien. Kijk goed. Dan moet je heel wat langzaam doen en dan gaat hij precies achter het haakje vallen. Klik. Typisch Lancia. Kijk, hier heb je je dingetje, zie je. Kijk, en hier smeer je de linkerkant. Nu wordt de voorwielophanger gesmeerd. Ja, dat is toch uniek. Dat is toch niet normaal, dat heeft alleen Lancia. Kijk, hopsakee. Zag je hem bewegen? Pompt hij de olie in. Om de zoveel duizend kilometer moet je het doen. Je ziet lamelletjes, die gaat automatisch open en dicht. Hier zit een zendertje in, een bimetaaltje. Als je dan te warm wordt, dan gaat hij automatisch open. Nog zo'n leuk ding, nog zo'n leuk detail. Dat zal ik even laten zien. Kijk, kom. Hier, dit ding. Dat daar. Dat is de benzinekraan. Als je meisje daar toevallig tegenaan stoot en je rijdt 160 km, zijn in één keer stil. We zijn het erover eens dat Lancia een roemrucht merk was. Met een nadruk op was. Kijk, wat gebeurde er nou? In 2010 behoorde het tot de FCA-groep. En die hadden Chrysler, Lancia, Alfa Romeo, Fiat samengevoegd. En die CEO die zegt, ik wil van Lancia af. Dat was een domme beslissing, denk ik. Want hij vergat dat Lancia en Saab-rijders hebben hetzelfde. Die zijn trouw aan hun merk. Zelfs als een modelletje iets minder zou zijn, kochten ze toch een nieuwe Saab of een nieuwe Lancia. Dus de Lancia-rijders waren diep teleurgesteld dat in één keer Chrysler voor de deur stond. Met Lancia-logo erop. Maar er kwam tegenspraak in Italië. In Italië verkochten ze meer Ypsilons, die dingen, als alle Alfa-modellen bij elkaar. Ja, sorry hoor, dan heb je er volgens mij niks van begrepen. Eigenlijk heeft deze CEO Lancia naar de knoppen geholpen. Ik denk dat die CEO daarvoor een CEO van een jamfabriek was of zo. Dat hij er niks van begrepen heeft. Maar ja, oké. We hebben vandaag een mooie dag gehad en de telefoon gaat weer. Toedeledokie. Nico Aaldering.